Geven! Alumenalei! Hallo? Ja, stop. Hey, zit je nog klaar? Doet je gewoon nog een beetje met? Nou, niet met noemen alleen beginnen hè. Nou, laten we maar gewoon beginnen hè. Goed. Hey! Als ik het op de heup begin, dan zoek ik met die compagnie. Anders met die ganse klie en morgen ga ik alles samen zien. Als ik het op de heup begin, draait dat dan de schuldig. Want als ik het op de heup begin, dan wil ik niks, ik heb niet een shirt. Want het weet, dat vind ik gaaf. Je maakt me vrienden van de laag. Dus in de vlees, wow, het dacht eraan. Als ik het op de heup begin, hoe zeg die liefde energie. Noem ik met mijn fantasie. Handje nooit, niks voor het drie. Jongens, ik het op de heup begin, krijg dat dan de schuldig zie. Want als ik het op de heup begin, dan wil ik niks, ik heb niet een shirt. Gewoon de vlees, dat vind ik gaaf. Je maakt me vrienden van de laag. Dus in de vlees, wow, het dacht eraan. Nu in 4 uur kerst, kijk aan de dag, jongens, zit je op de heup niet. Kijk dat dan de steun niet, man, zit je op de heup aan. Dan wil ik niks, ik heb een shirt. Vooral de feest, dat vind ik gaaf. Je raakt de binnen van de zaal. Dus in mijn vlees, wow, het daagt eraan. En doe allemaal, speel je met die hammerkers. Schudden met de kop. Dan allemaal met de beentjes. En allemaal met de vol. En nog een keer! Springen met die handjes! Zo met de kop! Dan met de beentjes! En wat met de kop! Op de huppekie! Want dan zit je op de huppekie! En hij kan dan de steun zien! Want hij zit er op de huppekie! Dan wil ik niks, ik kijk wie een shirt! Van de sleep, dat vind ik gaaf! Je raakt met vrienden van de zaak! Dus in de sleep! Geven! Alumenalei!